eens even horen. En we hebben jouw vogels? We zitten hier om een hoeken. Dat is hier de maskeramedines. Nou, en dan heb ik hier nog wat zebravinken zitten. Op het moment heb ik de neofemus, daar ben ik het meest actief mee. Hij mij te leren bevonden. Nou, ik vind hem toch knap qua kleur. Ja, kleur, maar Dus je bent de vogelvriend? Ja, zo kan je het wel nemen, al jarenlang. Al jaren dat wel mooi. Ja? Ja, dit is de 40ste tentoonstelling en wij met z'n trein weer de enige die dat 40 jaar mooi doet. Ja, nou nooit een roer slaan, nooit mist. Dus je bent eigenlijk altijd maar die vogels in de weg? Nou, Kan je wel gaan zeggen. ja. als er wat is te redden, ben we erbij. Ja. En dan ik maar zien draaien? Ja. Te draaien. Op vogelgebied, merken en tentoonstellingen, we zijn er altijd. Deze. En die. Ja, ik weet het zijn die, maar ik moet stekken 4 hebben. Daar zit niet in, daar zit niet in. Met 4 werden, maar Want herkennen jou je eigen vogels altijd? nee. Nee? Nee, zij herkennen mij eerder dan ik hun. We hebben een keer in Apeldoorn zitten, stonden de direct voor en zijn welk en ook van mij. En maar dat we staan te praten, ik sta met Jopie te praten. Komen ze aan, stappen ze staan naar voren en zeggen: hey, best je hier? Ja, echt verwonderlijk, hè? Eerst even de naveltjes bekijken, die er allemaal aan zitten. Dat is een van de hoogtepunten van uw vereniging, een tentoonstelling. Daar werk je naar daar, je kweekt het heel hier en dan probeer je dus de beste vogels te kweken en dan maar op de tentoonstelling te scoren. Dus het is eigenlijk een hoogtepunt van uw hele seizoen. Ja. Je hebt me een stur in het rally zitten. Mis. En hoeveel heb je er nou thuis? Nou, dat weet ik eigenlijk net van rug, maar ik heb 44 hokken. Ja, er zit om een 300 vogels in. Elke dag ben je er maar bij. Je kent eigenlijk net een dag van huis. Dat is, je bent krijgelijk boer. Hè? Je kent net een dag van huis, want die beestjes kennen net een dag zonder water en voer. Dus, nou. Het is 4 kan je wel zeggen. Want als je in één keer hand hebt, kijk wel zijn, nou dan haak ik ermee op. Maar dat draai je net op. Nee? Nee. Doe het maar even, maar het hak zit weer vol. Alles wat veer het vind ik mooi. Ja, je kan het alles hebben, hè. Het houdt een keer op, hè. Het hak is al iets, maar je cent ben ik op. Ze moet wel al gerieten hebben. En jouw vrouw, wat vindt die ervan? Nou, die weten beter. Ze staan er wel achter, alleen nog, nou ja. Kom maar net in het hak. Nee. Ze komen net niet hard. Nee. Ik vind het net slim dat we dat hebben, maar ze komen ik net helpen. Nee. Goeiedag. Goeie. Wie bent van hier en wie zijn benieuwd wat je aan het dwan bent of werd er net aan het dwan binnen? Ik ben even aan het wachten. Ik ben even wachten. Waarop? Nou, de auto die is steken. Ja, dan mag ik even wachten. Dan waren de feestnaden ben er al. Dan mag je de monteur bellen. En ja, dan mag je even wachten. No? Ja. En dan blokkeer je de dingen even wat. Ja, want je ging geen kant meer op of wat? Nee. Hij doet het nog even net meer. Nee. Het is nog even verplicht pauze. Ja, hoe lang moet je er wachten, denk je? Dat weet ik niet. Ik hoop net al te lang. Dan word ik hard in het hak nog, maar dit was. Verwarming door het dek, ja, nee? Nee, niks. Nee, hij doet helemaal niks meer. Dat ga je wel vaker in, of niet? Jawel. Ja. Te vaak? Nee, dat niet, nee. Dat valt wel wat aan. Nou, ik ga er al, hoor. Ja.
En waar zit het Daar euvel? zit het eruit. Ja. En waar zit het euvel krijgt? Het euvel, dat zijn er meer in. Daar zitten de snaartjes omheen en die ben er al. Hoe komt het nou met al die volle containers? Die worden leeg. Die worden hier ook nog leeg. Wat de jou dat dan wel? Ja, en misschien dat het te laat wordt, dan krijg ik sowieso nog hulp. Maar zo gaan er hier wordt al hier nog uit. Ja. Dat is, maar krijgt even hoe lang het duurt. En dan wordt dan de vijf een collega die even helpt om een containers te legen.